Goedemorgen, de zon die komt net op. Het heeft wat gevroren, waardoor er een klein laagje rijp overal op de planten zit. Ik ben tussen Os en Uden, de Maashorst. En hier zijn een aantal nieuwe Brabantse bewoners gekomen. De Wiesenten. Vandaag komen er een paar meer. En die mag ik mee komen verwelkomen. Wat is een topdag. De Wiesenten die er nu al zijn, die komen van het Kraanslak, het Noord-Holland. En degenen die nu dadelijk nog komen, die komen vanuit Duitsland. Speciaal hier naartoe. Wiesenten zijn een belangrijk deel van het ecosysteem. Ze grazen van het gras, maar eten ook van de takken van bomen. Dat is anders dan wat koeien doen. Dat is een belangrijk punt. Daarmee zorgen ze er ook voor dat bomen laag blijven en dat ook de begroeiing in toom wordt gehouden. En daarom kunnen ze hier in de Maashorst een goede bijdrage leveren aan het behoud van de natuur. Een paar weken geleden heb ik je de middelste en de grote bontspecht laten zien. Nu zit hier de kleine bontspecht. Luidroffelend laat hij zich goed zien. Wiesenten hebben een dikke vacht. Daarmee kunnen ze in de winter heel goed overleven. In de zomer raken ze die vacht ook weer kwijt en daarom schuren ze tegen allerlei bomen aan, om zo de vacht kwijt te kunnen raken. Hier op de Maashorst is een wenngebied gemaakt voor de wiesenten, zodat de dieren kunnen wennen aan het gebied. Het is 200 hectare groot en hier worden de eerste wiesenten heen gebracht. Uiteindelijk kunnen ze over heel de Maashorst tussen Uden en Os migreren. Maar dat duurt nog wel een poosje. Wiesenten zijn zeldzame dieren geworden. Vroeger leefden ze overal in Europa. In 1927 was de laatste in het wild uitgestorven. Daar zijn ze uiteindelijk ook weer teruggezet. In Polen is toen een populatie gevormd in de oerbossen van Białowieża. En van daaruit zijn ook andere fokprogramma's ontstaan. Die hebben ervoor gezorgd dat er ook in andere plekken in Europa nieuwe populaties met wiesenten konden komen. Hoewel er nog steeds meer wiesenten bijkomen, zijn ze nog steeds heel erg zeldzaam. Er zijn nog maar 5000 op de wereld. Dat zijn er minder dan een zwarte neushoorn. Komen ze aan met groot transport. Ik ben niet de enige die de wiesenten komt verwelkomen. Een hele delegatie met geïnteresseerden, die zijn er ook. De deur wordt opengemaakt. Iedereen staat met spanning te wachten van twee koeien die dadelijk uit de vrachtwagen komen. Als laatste komt er ook nog een stier en dan zijn alle wiesenten binnen. Ondertussen aardig warm aan het worden. De rijp is aan het weggaan. De zon wordt steeds warmer. De heelgozen zijn op zoek naar voedsel. We staan al een uur te wachten.
Hij is nog steeds niet buiten gekomen. Duurt nog eventjes waarschijnlijk. De wiecenten die hier staan hebben ook een zender om. Daarmee worden ze gevolgd en kunnen ze ook precies zien waar ze staan en wanneer ze bijvoorbeeld in het bos zijn of in het open gebied. En weten ze ook hoe zo'n route is van zo'n dier, hoe ze leven. De wiecenten zijn onderdeel van de Brabantse Big Five. Dat zijn de bever, de wiecent, het edelhert, dat is het nog niet, het everzwijn en de otter. Deze laatste is er ook nog niet. Er lijkt iets te staan gebeuren. We horen wat beweging. Gestommel in de wagen. Iedereen was stil. Daar is hij, ja. Wauw. Daar is hij. Nummer 1 is eruit. Rustig staat hij om zich heen te kijken. Beetje beduust van wat er is gebeurd. Wie zijn al die mensen hier? Waar moet ik heen lopen? Prachtig mooi groot beest. Mooie horens erop. Mooie camouflagekleur. In de bossen valt ze daarom ook helemaal niet goed op. Hij staat te wachten op nummer 2. Mooi aan het poseren voor alle mensen. De volgende schotten gaan open. En nummer 2 kan ze dadelijk ook uit. Nummer 2 is ondertussen ook rustig uit de wagen gelopen. Heel voorzichtig. Ze staan nu met z'n tweeën voor de wagen te grazen. Nu komt de grote joekel, nou komt de stier. En de laatste is er ook. Het mannetje is eruit gesprongen. Het is een beetje aan het gapen, waar moet ik heen? Hetzelfde verhaal als met de vrouwtjes. Maar waarschijnlijk zal je toch een andere weg kiezen dan de vrouwen. Het mannetje zal straks zijn eigen weg gaan en niet zich voegen tot de andere vicenten. Want mannetjes leven namelijk apart. We mogen niet de kudde in, anders zouden ze te veel verstoren en zouden de jongen niet goed kunnen opgroeien. Welkom Vicent. Welkom in Brabant.